We zijn vandaag in het sportpark Lakerveld te hout halen, waar dat de sportdag voor personen met een beperking plaatsvindt. Ongeveer een 80-tal deelnemers komen vandaag zowel vanuit de gemeente als buiten de gemeente een ganse dag spelen en sporten. I just wanna let it go for tonight. That would be the best therapy for me. Dit aanbod werd mogelijk gemaakt door de VZW Home Run in samenwerking met de gemeente Houthalen-Helchteren. De diensten Sport, Cultuur, Jeugd en Welzijn verzorgen deze dag. De financiële middelen bekomen wij vanuit Blozo-subsidies, en waardoor dat wij deze dag dus mogelijk kunnen maken. Vermits het aanbod voor personen met een beperking op gebied van sport nog niet altijd even groot is, denken wij dat het noodzakelijk is om dit sportaanbod hier in Houthalen-Helchteren te organiseren. Dames en heren, demonstratie onkruidbranders start nu. Geïnteresseerden zich wenden aan de groene container. Hier zijn er veel natuurlijk. We staan hier momenteel op het containerpark van gemeente Houthalen-Helchteren, waar momenteel een demonstratie wordt gegeven van de alternatieve methode voor het beheer van verhardingen. Dus dat zijn infraroodbranders. We merken dat nog steeds veel mensen teruggrijpen naar het gebruik van pesticiden voor het verdelgen van onkruid, terwijl er toch heel wat alternatieven bestaan. Je haalt eigenlijk de voeding en de plaats waar dat planten kunnen groeien, haalt je zoveel mogelijk weg. Tijdens deze demonstratie krijgen de mensen wat uitleg over de alternatieven die bestaan voor het verdelgen van onkruid. Dit wordt gegeven door een medewerker van Veld. Deze demonstratie is een initiatief van provincie Limburg en Limburg.net. Het was zeker een succes voor ons. Tijdens deze demonstratie kregen de mensen ook de mogelijkheid om oude bestrijdingsmiddelen in te leveren voor een onkruidborstel. Let me in, shattered windows in the sound.